En een washandje. En ik heb zeep in het bakje. En het water is lekker warmpjes. Piet! Piet, je kunt de kindje toch niet zomaar in het bad zetten? Wat is er aan de hand? Wat er is? Zie je dan niet dat er niets is waarmee je kan spelen? Noem jij dat in het bad doen? Ik ben zo terug. Oh, Bas, het spijt me. Je wilt natuurlijk iets hebben om mee te spelen. Het spijt me, hoor. Ernie, wat is dat? Zo. Bas, daar ben ik weer. Ernie. Een paar van die dingetjes die je nodig hebt. Een paar maar. Je kunt toch niet in het bad zonder troeteleentje, hè, troeteleentje? Maar met... Goed, en dan een zeilboot waar het eentje mee spelen kan. Zo is het mooi, Ernie. Zo is het genoeg. Bedankt, hoor. Fijn, en dan, zo is wacht leuk. Eens even. Wat jij nodig hebt zijn twee zeilboten. Kun je de wedstrijd houden? Nee, Ernie. Nee. Zo is genoeg, Ernie. Je en dan kan, nee, eens even kijken. Genoeg. Wat dacht je van een haai die zwemt? He? Hou op, Ernie. Nee, zo is het genoeg. Nee. Nu kun je toch in bad gaan? Goed zo. Ja, hij kan al in bad. En zo is het genoeg, Ernie. Zwemmen. Hou op daarmee. Wat zeg je hiervan? Een bond om te leren zwemmen. En hier heb ik een strandbal. Een bal. Nee, Ernie, hou daarmee op. Hij kan nou in het bad gaan. Zie jij zwanen, lief? Hier is een zwaan. Zie je wel? In het water zwaan. Hoeps. En dan hebben we nog een baby zwaan. Ernie. Hier hebben we mama zwaan. Ernie. Ernie. Wat is er, Bert? Hou daarmee op. Basje kan niet meer in het bad met al dat speelgoed erin. Hè? Gaat dat niet? Nee, dat kan niet. Luister, Bert. Ik los dit op. Wat bedoel je? Wat ga je doen? Ernie. Je kon de baby toch niet in het bad doen met al dat speelgoed? En ik wou het water niet verspillen, Bert. Heb ik gelijk eentje? Toedaloo! Er was eens een koning die zich niet wilde wassen achter zijn oren, rond zijn ellebogen en zijn navel. En zo vaak zijn bad werd klaargemaakt, zei... Ik was me niet. En dat was dat. Want niemand had de moed om te zeggen... Je voeten stinken, sire. Je bent vuil. Hé, koning, er groeit een boom in je navel. Maar op een keer, zo vertelt men, merkte een bezoekende koningin op dat de koning een vieze lucht verspreidde en dat de vliegen rond zijn hoofd vlogen. En dat niemand dichter dan 10 passen bij hem wilde komen als dat niet echt nodig was. En zij zei... Echt waar, Willem, je gezicht is zo ontzettend smerig dat er gras op kan groeien. En één voor één gaven zij het allemaal toe. Hij was werkelijk walgelijk. Op den duur riep het hele koninkrijk... En hij schaamde zich zo dat hij wegliep, een bad nam en zich verschoonde, tot ieders opluchting. Ik voel me als een nieuwe koning, ontzettend schoon. Ik wil nooit meer vuil zijn. Iedereen was het ermee eens, want het was veel prettiger de koning te horen dan hem te ruiken. En dat was dat. Was je handen voor je eet, was ze grondig, was ze lang. Denk ook aan je nagels hoor, zet het vuil in het gewand. Als je speelt dan word je smerig, zou je zelf toch moeten weten. Was dus flink met zeep en water, eer je een boterham gaat eten. Was je handen voor je eet, was ze grondig, was ze lang. Pas als het vuil verdwenen is, ga jij rustig aan de gang. Boen je vingers vooral grondig, dan ik vertel het kort en bondig. Ja, eet je een pepermunt daarna, laat je erop geen afdruk na. Was je handen voor je eet, het is maar dat je het niet vergeet. Afgelopen!
Mijn gezicht. Vergeet je oren niet. Oh, mijn oren. Heb je je tanden gepoetst? Ah, mijn tanden. Je tanden. Goed, nu mijn tanden. Onze badkamer. In de badkamer hebben we een bad. Een bad. Een wastafel. Een wastafel. Een spiegel. Een spiegel. Een wc. Een wc. Handdoeken. Handdoeken. Pom, pom. Oh, die niet werkt. Ga ik nog maar een mooi verhaal vertellen. Van wie denk je? Van Hoentje. Van Hoentje, juist, precies. Nou, kijk wat gebeurt hier. Het is de kraan en die doet plop, plop, plop. Ja hoor, plop, plop, plop. De kraan drupt. Oh, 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 denkt Hoentje. Dat is leuk als je dorst hebt. Maar niet leuk als je wilt slapen, hè? Heb je dat wel eens gehoord, zo plop, plop, de kraan? Nou. Ja? Nee. Nee? Nee,
S'nachts? Nee. Oh, dat is vreselijk. Daar word je gek van. Daar word je helemaal gek van. Nee. Nou, hé, hou op, zegt hondje. Hoor je niet wat ik zeg? En wat doet hij dan hier? Houdt zijn poten tegen. Houdt zijn poten tegen, ja. Maar ja, dat helpt natuurlijk niet, hè? Nee. Nee, dat helpt niet. Hij loopt weg. Plop, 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 zegt de kraan. Nee, dus. En meneer daar, die heeft nergens last van. Wie is die meneer? De poes. De poes. Die slaapt maar gewoon door, hè. Poesen slapen altijd maar door, altijd maar door, hè. In een mand. Ja, in een mand, ja. Hij ligt rustig te snurken, alsof er geen kraan drupt, hè. Plop, plop, plop. Die hondje gaat de poes wakker maken. Nee, helemaal niet. Wat doet hij? Hij duwt hem hier, onder de kraan. En dat is heel leuk. Als je wilt slapen, denkt hondje. En nou drupt het hier bovenop de poes. Ja, op zijn hoofd. Op zijn hoofd. En het hondje kan lekker slapen. Dag, hondje. Woef.